Van harte welkom bij deze rally-update van het EB Rally Team. Deze keer beelden van de tweedaagse offroad rally in Havelte. Op de tankbaan van Defensie in Drenthe konden de verschillende teams, waaronder enkele deelnemers van de Dakar, naar hartelust hun skills laten zien op dit moeilijke parcours. De offroad rally in Havelte staat bekend om het ingewikkelde navigeerwerk en de vele sporen op de baan. Het EB Rally Team verscheen dit weekend met de nieuwe livery, de rood-blauw-witte Toyota ORD. Het is even wennen, gaf Becker aan. De verbeterde Toyota ORD heeft door alle aanpassingen meer vermogen. Ook de nieuwe versnellingsbak is nog even wennen, maar het voelt wel goed, zo meldde Elko. Het was puzzelen voor de navigatoren om de juiste paden te vinden. Toch slaagden velen erin om de goede weg te vinden door het militaire oefenterrein. Ook het EB Rally Team met Ilko achter stuur en Sijbrand als navigator kwamen prima voor de dag, met een mooie uitslag als resultaat. We vroegen aan Ilko hoe de eerste dag was verlopen. Het is de tweede race, maar voor ons de eerste race in de nieuwe auto, zeg maar. En ja, de dag zit er nog niet op, maar het is hard werken op de tankbaan. In het binnenterrein is het erg leuk. Ik denk voor Sijbrand ook erg leuk. Ja, heel veel navigeren, korte notes. En ja, zoals altijd is Havelte een uitdagende wedstrijd. Ja, ik denk wel dat het navigeren in de Havelte 2017 moeilijker is dan de andere jaren. Dat hebben de wedstrijdleiders heel goed gedaan. Moeilijke punten, lastige navigatieopdrachten, puzzelen, zoeken. Maar wel ontzettend mooi om te doen. En daarin zie je toch ook wel verschillende combinaties uiteindelijk. Want we staan hier toch weer als eerste 6-7 auto's. Hij is nog niet helemaal zoals ik wil. Er moeten nog wat dingetjes gewijzigd worden. Maar ja, weet je... De auto is wel heftig onder handen genomen, hè? In een redelijk korte tijd weer. Ja, en wat de auto's betreft ben ik redelijk kritisch. Dus ja, Ermelo heeft nog wat te doen deze week. En ja, dan kan die op de trailer naar Marokko. En dan in Marokko zullen we kijken om hem nog verder helemaal op en top te maken, zoals ik het wil. Want dan rijd ik namelijk het lekkerst. De positie van de stoel is nog niet helemaal goed, dus ik zit niet helemaal lekker achter het stuur. Wat ik ook merk is die rem, die zit niet op mijn gevoel. Alhoewel de laatste marge die we reden, ging daar wel een stuk beter. Dat is ook iets wat misschien tussen de oren zit. Goed, even wennen en dan komt dat waarschijnlijk helemaal goed. Voor jou natuurlijk ook een enorme uitdaging om de voorbereidingen voor Marokko nu stevig in gang te zetten. Ja, je bent toch altijd wel druk ermee bezig. Laatste details, wat aanpassingen aan de auto, klein spul verzamelen, papierwerk en uiteraard de route een beetje voorbereiden voor zover je dat kan. Je neemt een beetje door waar je doorheen komt. Kijk, de echte goed voorbereiding kan je pas een dag van tevoren daar doen. Maar het scheelt wel heel veel rust in de hoofd als alle klein spul, al het materiaal, alle kleine dingetjes van tevoren goed geregeld zijn. En dat is mijn taak. Dus ook nog mooie 7 dagen voor. Zeg mannen, en dan de ambitie voor Dakar, hè? Dakar 2018, de Road 2. Ja, dat is niet alleen de ambitie, maar we gaan er zeker naartoe. En de ambitie die we dan wel hebben, is dat we de finish gaan halen. Daar zijn we op gefocust op dit moment. Ik heb al een keer eerder verteld, die voorbereiding is nu een stuk langer. We kunnen een heel seizoen met de auto rijden, de auto heel goed leren kennen. We zijn al... een beetje aan het fitnessen, zeg maar. Ieder op zijn eigen manier. Sijbrand wat meer als ik, maar daar heb ik ook al uitgelegd. Ik wil pieken in januari en Sijbrand legt zijn pieken wat graag. Ik piek altijd. Ik piek gewoon altijd. Nou, dat zit wel goed met die twee als het gaat om de voorbereidingen op de Dakar 2018.
Natuurlijk vroegen we aan Ilko en Sijbrand hoe de tweede dag was verlopen. Nou, eigenlijk boven verwachting. We hebben hard gereden. Zelfs op de plekken waarvan ik de liefhebber ben, hebben we heel hard gereden. Dus ik ben tevreden. Ja, ging goed. We werden op een gegeven moment gevolgd door jongens die aanhaakten bij ons. En zelfs die zeiden, dat ging goed hard en goed knap. Ja, de laatste is belangrijk. Hoor. Tot zover deze update. Graag tot de volgende keer.